Fawa Kamimati, welkom bij Leri Sranang. In deze video gaan we zinnen leren. Ik zeg eerst de zin in het Sranang-Tongo en dan in het Nederlands. Abonneer op dit kanaal en geef deze video een duim omhoog. Laten we meteen beginnen. Mi eleri Sranang-Tongo. Mi eleri Sranang-Tongo. Mi eleri is ik leer en Sranang-Tongo is Sranang-Tongo. We mogen het ook samen trekken. Dat doen we in de spreektaal. Dan zeggen we in plaats van mi eleri, meleri. Meleri Sranang-Tongo. You etaki Sranang-Tongo? You etaki Sranang-Tongo? Praat je Sranang-Tongo. You is je, taki is praten en Sranang-Tongo is natuurlijk hetzelfde. In de spreektaal doen we aan samen trekken. Dus you e wordt je. En taki, dan mag je ook zeggen tak. Dus je tak Sranang-Tongo. Mino etaki Sranang-Tongo. Mino etaki Sranang-Tongo. Ik praat geen Sranang-Tongo. Deze trekken we ook samen. We zeggen mine taki Sranang-Tongo. Dus no e trekken we samen. Mine taki Sranang-Tongo. Taki kunnen we ook tak zeggen. Dus mine tak Sranang-Tongo. Mi etaki soso Nederlands. Mi etaki soso Nederlands. Ik praat alleen Nederlands. Mi etaki is ik praat, soso is alleen, Nederlands is Nederlands. En als we deze gaan samentrekken, dat doen we in de spreektaal, zeggen we me taki soso Nederlands of me tak soso Nederlands. Mi etaki chingso Sranang-Tongo. Mi etaki chingso Sranang-Tongo. Ik praat een beetje Sranang-Tongo. Mi etaki, ik praat chingso, een beetje Sranang-Tongo, Sranang-Tongo. In de spreektaal zeggen we me tak chingso Sranang-Tongo. Dus me tak chingso Sranang-Tongo. Mi no e verstang san you etaki. Mi no e verstang san you etaki. Ik begrijp niet wat je zegt. No is niet, verstang is begrijpen, san is wat, you etaki is je zegt. We zeggen ook in spreektaal mi ne verstang san je taki. You kan taki eng ete wang lazy. You kan taki eng ete wang lazy. Kan je het nog een keer zeggen? Taki is zeggen, ete is nog, wan lazy is een keer. Nog een keer, ete wan lazy. In de spreektaal zeggen we, you kan tak eng ete wan lazy. You kan skrifi eng gimme. You kan skrifi eng gimme. Kan je het voor mij opschrijven? You kan is kan je. Skrifi is schrijven of opschrijven. Gimme is voor mij. In de spreektaal zeggen we you kan skrifing gimme. Skrifi en eng trekken we samen. You kan skrifing gimme. You kan yippie me. You kan yippie me. Kan je me helpen? You is je. Kan is kan. Yippie is helpen en me is mij. In de spreektaal zeggen we geen yippie, maar yip. You kan yip me. You kan yip me. San you wani. San you wani. Wat wil je? San is wat. You is je. En wani is willen. Dus in de spreektaal kunnen we ook de i weghalen hier bij wani. Dan zeggen we san you wan. San you wan. A uma. A uma. De vrouw. A is de, uma is vrouw. Dit is een belangrijk woordje wat je moet kennen. En soms wordt ook gezegd uma sma. A uma sma. En uma sma is echt om te benadrukken dat het om een vrouw gaat of het vrouwelijke geslacht. Amang. Amang. De man. A is de, mang is man. We spreken man uit als mang. Net als mango. En voor dit woordje hebben we ook mangsma. Hetzelfde als bij umasma, mangsma. Apching. Apching. Het kind. A betekent het. Het betekent ook de. A heeft meerdere betekenissen. Pching is kind. Je leest Peking, maar je spreekt het uit als ching. Apching. Milobi ing. Milobi ing. Ik houd ervan. De en spreek je uit als ing, net als ring, ping, zing. En lobby en ing kan je samen trekken. Dus in spreektaal zeggen we milobbing. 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 Minolobby ing. Minolobby ing. Ik houd er niet van.
En hier ook in de spreektaal zeggen we mino lobbying. Mi no lobbing. Dus lobby en ing aan elkaar. Mino lobbing. Ik houd er niet van. Ding uma. Ding uma. De vrouwen. Ding laat zien dat het om meervoud gaat. Dus elk woordje wat na ding komt is meervoud. Dus uma is vrouw. En uma, ding uma is de vrouwen. Je kan ook zeggen ding uma sma. Ding mang. Ding mang. De mannen. Deng laat dus zien dat het meervoud is. En mang is mannen. Dus als je zegt ding mang, dan zeg je de mannen. Je kan ook zeggen de mang sma. Net als bij uma sma kan je ook man sma gebruiken. Deng ching. Deng ching. De kinderen. Zoals net al is verteld, je leest Peking, maar je zegt ching. En alles wat na deng komt is meervoud. Dus je zegt deng ching. Deng ching e go na skoro. De kinderen gaan naar school. Wang dagu. Wang dagu. 1 hond. Wang is 1, dagu is hond. Wang spreek je net uit als naast je lippen wangen. Wang. Dit woord is heel belangrijk. Wang dagu, wang mang, wang uma, wang ching. Wang dagu. Wallo dagu. Wallo dagu. Heel veel honden. Wallo spreek je uit als wa en lo. Niet wang lo, maar wallo. Dat betekent gewoon heel veel, een heleboel. En dagu is gewoon hond. Dus samen heel veel honden. Wantu dagu. Wantu dagu. Een paar honden. Wantu geeft aan dat het een paar zijn. Je weet niet precies hoeveel. En in de zin zeg je het als Wantu dagu binde ja. Dus een paar honden waren hier. Wantu dagu. Je bent goed bezig. Blijf zo doorgaan, want dan wordt het nog makkelijker. Bekijk deze video ook. Hier ga je nog meer leren over Sranang Tongo.